De Extra opent vandaag met het bericht over de aankomst van een Curaçaose voormalige politieagent die gisteren uit Nederland kwam. Daar is hij gearresteerd op verdenking van betrokkenheid bij de roof van honderden kilo's cocaïne uit het politiekantoor in Ria Canario. De man werd in 2019 al gearresteerd, maar werd later vrijgelaten. Nu is hij een van de 5 mensen die vastzitten op verdenking van betrokkenheid bij de grote cocaïneroof. En volgens de Extra lijkt hij het brein achter de zaak. Minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, heeft gisteren tijdens een overleg met 4 taxibonden aangegeven dat hij geen acties van de taxis meer tolereert. Op 23 januari hebben taxichauffeurs gedemonstreerd bij Megapier. Ze wilden daarmee aangeven dat ze het niet eens waren met het feit dat er een afspraak was gemaakt om de passagiers in een bubbel over Curaçao te vervoeren, wat betekende dat ze niet zomaar bij taxis in mochten stappen. De minister wil dat er goed overleg is, maar dat vooral duidelijk is dat taxichauffeurs niet op de Megapier gaan demonstreren. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Nini Fonseca, de zogenaamde moordmakelaar in de zaak van de moord op Helmin Wiels, is overgebracht van Nederland naar Curaçao. En dat is tegen de wens van Fonseca, maar ook tegen een uitspraak van het Hof in augustus 2021, waarin werd gesteld dat Fonseca niet overgebracht zou mogen worden. Advocaat Jansen gaat nu in beroep tegen de overplaatsing en wil dat Fonseca weer terug naar Nederland wordt gestuurd. De minister-presidenten van Curaçao, Aruba en Sint Maarten hebben gisteren via een videoverbinding overlegd met de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen. Namens Curaçao spraken Guilmar Pik-Pisas en minister van Financiën Silvania met Van Huffelen. Er is onder meer gesproken over de wijziging van de Rijkswet om op die manier een coho tot stand te brengen. De eilanden willen weten wat de staatssecretaris van plan daarmee is. Het gesprek verliep volgens de Curaçaose voorlichting voorspoedig. De leider van de fractie van de MFK in het parlement, Americo Today, deed gisteren een oproep aan het Openbaar Ministerie om iets te doen aan de continue stroom beledigingen die worden geuit aan het adres van minister-president Guilmar Pik-Pisas. Vandaag in de Extra zegt de leider van de partij CEM, Miguelangelo Martinez, dat de MFK zelf in de afgelopen 4 jaar als oppositiepartij beledigingen heeft geuit aan het adres van minister-president Ruggenaat. Ze mogen dus niet verbaasd zijn over het feit dat er nu een sfeer is gecreëerd waarin mensen zulke zaken doen, aldus Martinez. Wat je zaait, kun je oogsten. Curaçao heeft dagelijks te maken met veel auto-ongelukken. Gisteren was het weer raak op de Julianabrug. De Extra heeft vandaag foto's op de voorpagina van het ongeluk dat ervoor zorgde dat er enige tijd geen verkeer meer mogelijk was richting Otrobanda. Bij het ongeluk waren 4 auto's betrokken en volgens de krant heeft het onder meer te maken met te hard rijden en onverwachte bewegingen op de brug. Er waren gelukkig geen gewonden. Zoals bekend heeft Curaçao sinds eind december te maken met een grote stijging van het aantal coronapatiënten. Ook het aantal coronadoden neemt toe. Gisteren overleden 3 coronapatiënten, waarmee het totaal aantal overledenen sinds maart 2020 is opgelopen tot 232. Er liggen momenteel 37 coronapatiënten in het ziekenhuis, waarvan 11 op de intensive care. In totaal zijn er op Curaçao nu 1554 actieve besmettingen geregistreerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.